In het zuidoosten van Groningen ligt Nieuwe Pekela, vroeger een belangrijke veenkolonie, tegenwoordig een centrum van landbouw, industrie en scheepvaart. Er gebeuren in dit dorp geen wereldschokkende dingen. Het leven verloopt er erg rustig. Maar nu is er dan toch iets gepasseerd dat waard is gememoreerd te worden. Nieuwe Pekela heeft namelijk in een bijzondere raadszitting een van zijn beroemd geworden zonen hartelijk gehuldigd. Hartelijk, maar daarom niet minder officieel. Luistert u naar burgemeester Boekhoven. Stel aan de orde, punt 1 van de agenda, voorstel van burgemeester en wethouders. De heer Meester Oxopeus, geboren 22 oktober 1886, te Nieuwe Pekela. Te benoemen tot ereburger der gemeente Nieuwe Pekela. Wens een van de heren het woord? Wens een van de heren stemming? Wanneer dat niet het geval is, dan concludeer ik dat zonder hoofdelijke stemming het voorstel van burgemeester en wethouders is aanvaard. En bij zo'n onderscheiding hoort natuurlijk een oorkonde die de burgemeester aan de Nestor van onze redders, die in totaal 251 mensen het leven redde, overhandigt, tezamen met de zilveren medaille van de gemeente. Onze allerhartelijkste gelukwensen. Dank u wel, burgemeester. Daarna is er buiten een obade door de schoolkinderen die de oud-schipper van de reddingboot in Zulinde onder andere het Pekelde volkslied toezingen. En dan nog is het feest niet afgelopen, want er wacht nog een huldiging in intieme kring. Meester Xupéus, ik ben op Twotter geboren. En daarom, omdat ik een echte Woterrader ben, dit is groot plezier dat onze gemeenteraad het wijze besluit nam het om jou tot erelid, ereburger van onze gemeente te benoemen. Meester Xupéus zelf is geen man van veel woorden. Burgemeester en wethouder, ouders, ingezeten van Nieuwe Pekela. Dat ik hier benoemd ben als ereburger van deze gemeente, ben ik u buitengewoon dankbaar voor. En ik stel dit zeer op prijs. Vele Pekelaren beschouwen het tenslotte als een grote eer om de nieuwe ereburger, die thans van een welverdiend pensioen gaat genieten, de hand te drukken.